Ja, wat is er leuker dan verzoeknummers te krijgen. Dus, ik hou de vaart erin. Femina. Wij wachten, wij weten. De pijn, het chagrijn, de splijtende koppijn. De krampen tot kotsens toe. Onverwacht of eindelijk. Maar het komt. De Rode Zee. Eva's voek. Code rood. Mijn dagen, mijn dingen. Rood licht. De rode vloed. Lid van het Rode Kruis. Onrein, vloeien. Het roosje gaat bloeien. Bloedgrot. Ook Ben Marie, de rode loop, Bloody Monday, de Japanse vlag, de rode draak, een bloedlip, Dracula's bruid, Shark Week, Serving the Red Tide. 132 maanden, 11 jaar van een vrouwenleven, onze natuur. Wij bloeden. Tot het stopt. Met horten en stoten, de fuckable age en het baren voorbij, slapeloos en zwetend de nacht door, veranderend in een snerpend serpent, ontroostbaar op een dood vogeltje, met droge doos, haar op de bovenlip, leeggedronken borsten en broze botten tellen wij vrouwen onze zegeningen. Wij wachten niet meer, wij weten. Hoe korter de snoei, hoe sterker de groei. Gestaald door de jaren zien wij het verschil. Huilend van het lachen, omdat alles uiteindelijk naar het zuiden zakt, valt het blad van de mond, verdomd. Verlost van de vloek die schoonheid brengt. Met haar op de borst vieren wij het stijgend testosteron. Van maagd en moeder naar onbeschaamd loeder. Dit bloed bruist. Ontembaar, onverwoestbaar, uitmondend in uiteindelijk alleen zichzelf. En dan doe ik er nog eentje, en ik doe hem heel snel, maar het moet genoemd worden, ze zijn terug, de Dolomina's. En het is de hoogste tijd, helaas. Dit is voor vrouwen die vechten, voor vrouwen die strijden, die weigeren te buigen, die weigeren te lijden. Ga spreken, ga schreeuwen, laat ze het horen. Feministen zijn terug, de toekomst herboren. Klaar met de blikken, klaar met de kreten, klaar met die mannen die fluiten als teken. Klaar met het sissen en het geloer. En als je niet omkijkt, dan roepen ze hoeren. Klaar met de huisarts die zegt, ach ja, lastig. Klaar met de baas die jou ziet als onmachtig. Klaar met de keuzes die niet van mij zijn. Klaar met de dickpics, de kwijnende mond, met zijn gore grapjes, het glazen plafond. Stop. Jij kan niet bepalen, jij kan niet dicteren. Jij gaat mij niet vertellen hoe ik moet marcheren. Gesterkt, losgebroken staan wij op de scene. Wij zijn in de storm, een powerful queen. Klaar met de misogynie en met alle haat. En klaar met de vraag, waarom ben jij zo kwaad? Klaar met de keuzes die niet van mij zijn. We breken de muren, we schudden de steiger. Mijn buik is mijn recht, ik draag of ik weiger. Van lustobject en vrouwenhaat. Van sexy naar oud, van hot naar te laat. Wij spelen dit tijdspel niet langer mee. Ik ben hier, ik ben echt, ik ben vuur, ik heb macht. Mijn lichaam, mijn regels, nooit meer verkracht. Stop. Jij kan niet bepalen. Jij kan niet dicteren. Jij gaat mij niet vertellen hoe ik moet marcheren. Gesterkt, losgebroken staan wij op de scene. Wij zijn nu de storm, een powerful queen. Jouw stem is een wapen, vrouw. Jij weet wel beter. Ga spreken, ga schreeuwen, laat ze het horen. Dolomina's zijn terug, de toekomst herboren.